Kries cadeau om de vingers bij aan te slikken. Het Fries Verzetsmuseum is uit de schroeven maar unieke filmbeelden van Dokkum in oorlogstijd. Hans Groeneweg die kreeg de volslijne collectie van amateurfilmer Oets Andries Brouwer. En een heel oorsoort van Kries cadeau, Siep van de Ploeg, die speelt sneur maar de kast op een afscheidsconcert van Normaal in Sien-Gelderdom. Goeie, dit is Bint en we pakken jou nu met de voedselbankactie hier in het gebouw. En we schrikken jullie daarvoor met Miranda Werkman voor een tussenstoon. Ja, Roelof, een tussenstoon. Live op Bint en live ik op de radio in het programma Wijstra op Waai. Dat is uniek dat we tegelijk radio en televisie doorgaan. Harm, het is een vier. Tijd voor de tuskenuitslag. Ik ga altijd naar Westingen, Miranda. Ik vind dat we zijn net zien, jongen. Hey, kom eens even naar huis, Misteen. Galant, ja. Galant, ja. Daar hoor ik van. De Gibby, Harm. Ik ben er van schrokken, Miranda. Wij zitten op 622 dozen. En dat binnen 18 en heel 1000 producten. En dan komen we op een bedrag van 33.000 euro ongeveer uit. En dat is een verdubbeling, maar juister. Meer als een verdubbeling. Gigantisch, gigantisch. Ik ben aardig goed op waai. Jazeker, want volgens mij in vliegen hier in 40.000 euro. Ik weet het niet meer. Nou, die jaren waren ze nog wel even. Ja, nou even vierde maar iemand tafel. Heer, mooi dat je hem er binnen. Twee bijzondere verhalen. Ik begin met jou, Siep. Ja. Want ja, ik zou krijgen even Chris cadeautje. Je pakken sneuren een prachtig mooi concert mooi. Van ja. Normaal ben voor u nog om in het voorprogramma op te trainen in Gelderdoom. Ja. Zij hoorden er mee op. Je krijgt weer terugstarten. Hoe is het voor jou om als een verzaf om te steken in zo'n Gelderdoom? Ja, dat is natuurlijk wel, wel bijzonder. We hebben dat in 2001 en 2018 in het Gelderdom hebben we twee keer spelen. Twee concerten, reeksen dien. En dat is immens. 30.000 mensen, dat is gigantisch. Dat. En dat is fantastisch om mij te meiden. Maar dit is natuurlijk een heel hoop publiek. Ja, wat wij die hebben krijgen bierdoos aan, snoeien wij, binnen. Wij hier vooral heel veel dames, hè. En ik denk dat je een heel soort boeren binnen. Ja. Dus, ja, dan was hij er maar even op ompas. Zullen we nog even zien naar die tijd dat je hem in 24 uur 90.000 mensen kunt vijzen. Ja. Het nog wel eens door bijzonder. Nou, toen ik zit in die documentaire, zeg ik dit weer. Ik denk van, god, dat is toch wel heel bijzonder geweest. Maar is dat dan als een soort van dream die je dan soms weer herbeleeft? Of wist nou echt nog wel dat je hem voor het eerst opkwam? Dat is dan al die mensen zeerst? Nou, op een gegeven moment werd het wel een beetje gewonnen. Dat is heel apart. Ja, maar toch net zo volle. Nou, de eerste keer dat we een stadionconcert deden, in het Abelensstadion, dat was wel heel bijzonder. En we ik heel benieuwd dat er zoveel mensen waren. Toen voelde die spanning echt voort. Maar daarna, ja, dan hebben we die helikoptertours die en dat is voor hele grote plein vol met mensen. En op een gegeven moment wordt dat een beetje, ja, wordt dat een beetje gewoon. En, maar ik moet zeggen, wij doen nu een theatertour. En van de liefste theaters geniet ik lekker vallen dan van het groot stadion. Dus het gaat vooral om de muziek natuurlijk uiteindelijk. Nou, normaal. Ken je trouwens wat, Hans? Normaal? Ja, ja. Ben je fan van? Nou, fan is misschien overdreven, maar ik vind het wel leuk. Nou, dat is een beetje leuk, hè? Ja. Elke keer kent wel wat. Leuk. Ik denk dat normaal heel belangrijk was voor de Nederlandse muziek. Vooral voor de bandjes die van het platteland kwamen in hun eigen taal zongen. Zoals het Fries of het dialect of het Limburg, zoals Rowan Herzen bijvoorbeeld. Normaal weer wel een voorbeeld. Ja. Want wij konden alleen nog maar de bands van Engeland, Status Quo, ongeveer dezelfde stijl muziek. En toen kwamen normaal en dat weer lekker stoer. En dat weer een leuke tekst, weer een grappige teksten en dat sprutsen ze enorm mooi. Ja. Oerend hart. Zullen we die eens even zien? Hoe ze een klassieker. Ja, dat is een klassieker. Ja. Het elke niet mooi naam. Nou, zou ik je dat er niet feest hebben? De kist die een beetje kleermaatje versneurt. Zo. Nou, is dit hij. Benny.
Hij luidt nog in het ziekenhuis. Ja, verdikke me. Ik lees inderdaad. Ze krijgt een op de Gelderlander dat hij... Hij leidt in het ziekenhuis om zo sterk mogelijk sneuren op het podium te staan. Hij had natuurlijk zwaar astma. Ik heb een periline ook met die man wat noemen schreun bij hem in de studio. En dat zit hem echt wel in het paard. Als hij een wat meer doet, dan komt die astma opzetten. Ja. En dan, dat had een enorme op zijn lichaam natuurlijk effect. Ja, dus dan vrij logisch dat hij ermee ophoudt. Nou, hè, als het fysiek is. Maar ja. Is het op een gegeven moment zo dat het bij een artiest op een gegeven moment echt ophoudt? Dat het net mijn keer, al is het net vanwege nou, dan maakt het wel heel veel keer. Want ik mezelf van plan om tot mijn deer, tot mijn... Ik hoop dat ik heel hard weer terug in. En dat ik bijvoorbeeld zo naar Rins Graten, maar dan ga ik vlinder hier nog bespelen in de Christen musical in de posthoes in Jereveen. Die man is hartstikke vitaal en vooral ook heel helder. Hij schreeuwt een fantastische tekst. Dus je kent heel lang terug in. Dan ben ik nog voorbeelden. Toet Stielemans, win 90 jaar, speel ik nog steeds fantastische concerten. En dan maar wat minder bewegingen. Zij door ik alleen nog maar Sano. In ja, op een gegeven moment hoe je net zo vol nee. Maar het is wel mooi, want zij houden ermee op. Jem had zijn trofstart. Ja. En ik heb die documentaire schoen en dan we. Op een gegeven moment zei ik, die collega Kees heeft mij die site van wij willen eigenlijk wel terug onder het pensioen en verder. Ja, de pensioen heb ik nog nooit door stil zien. Voor mij besteedt het pensioen net. Ik bedoel, wel als muzikant moet je gewoon altijd terug. Ja. Maar is die klik dan over? Want we kennen een filmpje zien laten uit de documentaire. Ja. Waar uit een klik te zien is nevens die, die er nog heel lang net meer wieën. Zullen we deze even zien? Maar stel nu lezen wat wij misschien net herkennen. Heb goeie? Heb een goeie man. Mark, zo even. Hè. Heb een goeie man. Heb een goeie. Oké, zinnen. Ja, dan gaat het los. Ja, dan zijn we bij elkaar na 24 jaar. Ja, ik was hier nog dat we dit van tevoren net dienen. Maar, wat dien je hem dan? Nou, we zijn aardig uitleefd, mag ik zeggen. Toen wij hier in 80, hier in 90, zoveel succes hier, wien we zoveel erbij waren. En dag en nacht, meer dan bij zijn eigen vrouwen, zeg maar. En op een gegeven moment komen we hier wel genoeg van. Maar hoe ging dat dan? Had je... Nou, dat is hier wel in een eigen kleedkamer. En dan kwamen we in de kleedkamer, dan kwamen we in je wei. En dan zeggen we nou pas op het podium weer. Dus dat is zeker raar. Dat wie wel apart. Dus dit must ha. Was nou zus, dat ben ik gewoon bij jongens die er een heel soort nocht in hadden. Die als jonge honden werden aan het optreden binnen. En die een hele mooie jongen ervan mij zijn. En dan kerst het publiek ook overtuigen. Heel erg belangrijk. En dat wie toen even op bij u. En nou is er weer. Nou ben je weer gewoon die band waar we echt ooit begonnen binnen. En met hetzelfde vuur. Ja. Viele mensen kunnen dat ook, zeiden ze dat nooit de titel? Ja, de meesten vielen dat. Dat meestal wel dat we in de theaters hebben staan. We staan nu komende vrede in harmonie en in layout. En de kaartverkoop wordt hartstikke goed. En de zus dat het al hier weer... Ja, het wordt weer meer en mensen reageren erop. Mensen gaan hele mooie doen. En men voelt gewoon dat we het meer en wat we toe gaan. En de teksten van ons nieuwe cd op de planken, met een tredje naar een nummer erop. Die komen binnen. Dat gaat ergens over. Ja. We hebben natuurlijk ook een stuk levenservaring erbij gekregen. Nou, en dat spreekt de meesten aan. En daardoor komen er weer meer mensen naar de concerten. Maar zo'n hit, die je hier helemaal naar je dij en die mega aandacht, het kan nog altijd een vanzelfs. Ik bedoel, dat is echt naar de art voor als muzikant. Nou, dat nog? Dat is een heel lang verhaal om u te lezen. Nou, maar dom, en wat ambieert het nog? Of? Voor mij, een hit is wel makkelijk. Want als een dikke hit haast, dan krijg je weer meer optredens. Maar dan maak je dus altijd een werk? Ja, maar goed, ik speel je heel graag. Maar ik wil graag die oordeling daarnaast, want die kijk ik toch. En het gaan we al jaren, we zijn net alleen van de kast afhankelijk, gelukkig. Maar een hit maakt het wel een heel soort dingen makkelijker. Dan staan de grote festivals weer in de riegen en dan krijg je dat voor het uitzichtje. Ja. En wij willen graag een heel soort spulje. Dus wat dat betreft, mij die hit wil komen. Maar in deze tijd is het heel lastig. Nee. Toen weer het Friestalige weer helemaal hip, wie nij. Nou, in Hilversum is het weer even wat minder. Maar het is eigenlijk een golfbeweging. Ik heb laten hopen dat het weer op nij begint. Ja, maar je treedt nou op bij normaal, vanwege de taal.
Dus ja. Nou, misschien komt er weer een slinger om. In ieder geval, soort succes. Dankjewel. En ik hoop dat ze hem oppeppen, Benny Joling. Voor die. Ja, was het ook hetzelfde. Ja, was maar zelf maar eventjes daar. Het accentenkist van Arnold, hè? Ja, ja. Ik wil het heuken. Ja, we zullen nog eens eventjes naar die voedselbankstudio van u. Een paar meter hier, maar verderop. Ja, een paar wanden zelfs. Miranda Werkman is bij de vrijwilligers. Ik krijg een heel soort producten binnen. Ik zeg dat je ook weer voorbij komt. Ja, Miranda, komt er op dit site ook nog een soort binnen, of net? Wat er op dit stuit gebeurt, Roelof, is dat er vooral sorteerd wordt. Want dan komt alles bij elkaar. De malker komt bij de malker, de zoeker komt bij de zoeker. En dat is dan weer heel makkelijk. Als het eerst naar al die voedselbanken gaat, dan kan het weer makkelijker udeeld worden. Maar het is wel een heel ogenje, zo'n hele dag. Jesse, gaat het nog een beetje? Ja hoor. Ja, druk bezig? Ja. Zal je doorbeunen? Even doorbijten, zou het, want er is een heel soort kwot binnenkam, je joet. De grutte klapper, die kwam van de poes. Maar er stond Erik Meesken bij de balie, mooi een dwaske vol spul. En dat maakt het al je niks uit. Ik kan al je naar de omroep tabrocht worden, want daar doen we het al je voor. Samen voor de voedselbank. En zo'n voedselbank daar bij de omroep, ja, die is wel heel leuk, hè. En dat zucht er dan sa uit. Ik heb Sandje Pellets voor Friesland en Traaien voor Grenzen. Ik vergrens. Ja, van Grens hebben wat minder pooiswinkels. Dat heeft samen tot de klanten verzeld. Dus, maar Sandje van Friesland is hartstikke mooi. Ja. Het wordt eigenlijk een beetje verse prik. Ja. Ik roek het wasmiddel. Ja, inderdaad. Ja, zeker. Ja. Wat vind je dat die lekker is? Het is wel een gesjouw, hè? Nou, het is, zijn pittige dozen, ja, inderdaad. En dan wordt het hier aardig vol, ja, in de Grutte Studio. Maar ja, dat is de bedoeling, hè? Zelf heb je een overvloed, hè? Dus je beseft het net zo goed. Hè? Ja, voor de mensen die dat echt nodig is, ja, vind ik een goede zaak. Drok er dus maar uitpakken en intussen is het ik al je te volgen een hele dag lang op Doi Televisie. Ben je live, Jan? En dan daar binnen we al maar de diverse, verskaat, de itensafdeling. Tekenen we hier dan oude volle dozen. Hij nou alles goed onthouden? Nee. Ik heb stiekem achter de schermen. Het gaat fantastisch. We krijgen poes krijgen. We hebben juster een cheque van Caprarus van 1000 euro. Er zijn studenten onderwijs met een cheque. Geert die had baby malke poeier. Helle. En dat is echt zeldzaam in deze tijd dat je zo volle blikken krijgt. Goeiedag. Ik hoop net dat televisie komt. Ja, tuurlijk, kom je nou op televisie? Dat is de camera. Theedoeken, zeg ik. Dus je al wat, tafelkleed. Had je al wat gordogen, dan maak ik theedoeken ook. Dat vind en ik kwasten. Heel praktisch. En kwasten. Je moet alleen nog nadenken. Ries en pasta's en soks wordt er genoeg gebracht. Elke morgen zo bij Omroep Friesland. Maar Arjen Obermaat. Ja. En die is nu ook nog bezig, dacht ik. Nog even een bakje koffie voor, ja. Voor Arjen. Ja. Want dan maak ik goed om te denken, want ja. Die is ik hut aan het werk. Ja. Hey, die man van de poes, ik ben, die is. Maar dat was wel. Ja. Die is galant, hoe ik zeggen, ja. Want dan help je al weg. Ja, daarom. Oh, ja, wel, verste prik. Kom bij nou weer op televisie. Je komt nou weer op televisie. Ja. Ik zit midden in de quiz, Miranda. Oh, sorry. Ja. Ja, krijg je wel koffie. Ik ga al lekker. Dank je wel. Wacht ze weer even. Shit, we zitten in de quiz. Ja. Zet hem op. Hoi, hoi. Ik ben zelf wel benieuwd wat hij dan mijn naam voor de acties aan voor de voedselbank. Oh. Ja, van alles. Van alles zit erin. Ik heb wel even zin. Deze heb ik hierin weer, want hier zit huske verversers in. Stilkens. Ja. Oké, ja. Prima. Dank je wel. Maak je wel een hoor, Jan. Super. Dank je wel. Goeie. Ja, Bontus. Hoi. Een heel soort prachtige momenten voor en achter de schermen. Maar het gaat er vanzelfs al hier om dat er zo volle mogelijk producten binnenkomen. En hier krijg ik er weer een grutte wine vol producten binnenbracht voor de voedselbank. En het is al hier heel erg nedig voor die meisjes die het echt verlet hebben van die voedselbankpakketten. Ja, en daar kom je net vrijwillig terug te bij de voedselbank. Meisjes vinden het lastig om haar een verhaal voor de camera te dwan. En om toch een beetje een beeld te krijgen van hoe dat er dan uitzucht, hebben we uw ambassadeur van de voedselbank de jonger van het vangrail en de presentator van Check, ik mag het al goed zeggen, Reinoud Ritsma Reefoen, om een week lang van zijn pakket roem te komen. Juster ziet er om de pankoeken en Joet is het door twee macaroni. Nou, ik ben op dag 12 van mijn voedselbankavontuur.
Ik vind het lastig, maar ik vind het superleuk vanzelfs. Malken zit hier in mijn pakket. De macaroni. De saus. Carbonara saus van de macaroni. Oh. De groenten van de macaroni. En ik moet zelf nog de ham en de champignons geven. Nou, ham, maat er vanzelfs in. Champignons. 400 ml malken maat je erin. Tegere maar de saus. En dan ja, dan pak die. Dan ben ik een heel soort meisje die mij nog via Facebook berichten. En mij een persoonlijk bericht sturen en zeggen: jongen, jongen, dat haast toch een oude keuken. Ja, ik had een hele oude keuken. Maar ja, dat is de voor, hè. Amen. Het is misschien geen kriesmeel, maar het is wel lekker. Lekker doet het. Hij zocht er nog fleurig uit, Reinoud. Maar ja, dit wie het door twee nog drie dagen te gaan. Joert had er al de hele dag weer op paard west met Geert, vriend Wieke, met Simone. En Freed komt er in de studio. Kan ik hem dan vragen van hoe het met hem gaat. Nou is dan zijn Wieke voedselbankactie. Ja, nou Miranda bedankt. Ik zie die morgen weer. Want dan is het lekker aan het omstruinen bij ons in de kattenkom. Waar een heel soort ja, te zien is. Dat heb je hem ook al hier mee maken, man. Hè? Want je mat hier bij de dozen voorbij. Ja. En dan ja. zit in de smink. En dan is hier nog niet een jonker. Die, nou ja, dat gebeurt al hier. Ja, die voedselbankactie. We zullen nog hebben over een prachtig mooi kriescadeau van Jim. Hans Groeneweg, je bent van het Verzetsmuseum in Ljouwert. Nou, ik pak de blikken er even bij. Want je draait het om. Anke en Piet, 1942-1943. Annie de Greef op vaccinatie. Wat zeg je? Tante Annie Den Haag van Kant. Dit zijn hele belangrijke films, filmrollen. Die je kregen hebben van een man. Of in ieder geval van een zoon van een man. Die een van de belangrijkste films eermaken heeft voor nou, het Verzetsmuseum. Daar keer we even naar Shin. Ja. En dan moet je ook maar even zeggen wat we zeggen. Dit binnen beeld. Zeg maar. Dit is de bekisting van de slachtoffers van de executie op 22 januari 1945 in Dokkum. Unieke beelden geschoten door Brouwer. Die woonde in Dokkum vlakbij de executieplaats. En vanuit het zolderraam heeft hij vastgelegd dat een dag na de executie, de lijken moesten een dag blijven liggen, de bekisting is geweest waarin de mensen nou ja, netjes werden afgevoerd. Ja, en dat is een heel belangrijk stuk materiaal. Van Friesland, want het was een van de grootste oorlogsmisdaden bij u in de provincie. Het was de grootste executie, dus 20 mensen op hetzelfde moment doodgeschoten. Dat is een represaille voor een verzetsactie waarbij geprobeerd is om mensen te bevrijden. Ja. Het is gewoon een wraakactie geweest waarbij 20 mensen uit de gevangenis zijn gehaald van Leeuwarden en Groningen. Ja. En die zijn daar op die plek doodgeschoten. En dat was Dien Heid, hè? Die heet dat Sjoen, toch? Nou, mijn heid is van 1930 en altijd als door de oorlog hier. En dan kwam hij altijd bij het verhaal, nou als jonkje heb ik Sjoen hoe die lieken op een boerenkarre voortrijden waren. Deze lieken dus. Deze meester dus. Ja. En hij werd op de Bedale Stridwei in Dokkum, die vlak bij de Waardwei. Ja. En had het dus mijn eigen zoon. En nou heb ik er dus ook een beeld bij. Nou zorg ik dit, dus ik vind het wel... En waar weet, misschien stiert hij hard wel op deze films. Want ja, daar draait het nou om. Ja. Jim kreeg een visite van de zoon van die brouwer. Ja, klopt. Ewout. Werd in Leiden. En die voelde dus in dozen. Nou, ik moet er wel voorzichtig maar ze. Dit is tijd der bevrijding, 1945. En die zei, ik heb wat van je. Ja, hij had een tas bij zich vol met van deze blikken en nog wat van andere formaten. Dus dat is, het is inderdaad alsof je een kerstcadeau krijgt. Dat is gewoon zo. Ja. En we konden aan een aantal van de filmpjes zien wat er zo ongeveer op stond. Maar het is natuurlijk heel lastig om oude filmpjes te draaien. Hè. Ook bij ons in het museum hebben we daar niet de techniek voor. Dus we hebben de afspraak met het Fries Filmarchief dat zij ons materiaal ook gewoon krijgen, beheren en ook digitaliseren. Dus dat hebben ze heel snel voor ons gedaan. En toen hebben we zo snel mogelijk een afspraak gemaakt met de zoon om te laten zien wat het was. Want hij had het zelf ook de hele tijd niet gezien. Maar wat voor tijd spaart het, die brouwe filmen? Zoals we het nu kunnen bekijken, ongeveer van 1938 tot en met 1960. Dus dat is een behoorlijke periode. Zullen we even naar de beelden zien? Maar ik wil even een commentaar, Jan, als een soort van Mart Smeets bij de beelden. Hoeft net zo... Want ja, het document lokaaltje, natuurlijk heel bekend bij heel veel Friezen. Speelpret op het ijs, ijspret... In oorlogstijd. Dus dit is al hier in oorlog. Bedenk even dat dit oorlogstijd is. Je ziet aan de mensen dat het gewoon plezierig is. Willen. Je ziet mensen fietsen, gewoon nog een fiets hebben, bandjes. Het melken van de koe. Er is gewoon nog te eten. Die ziet er ook wel aardig uit, hè? Hij ziet er aardig uit. Er is genoeg te eten, melk. Kijk, ze is lekker eten.
gebak. En dat in een tijd waarin er in Amsterdam kinderen hier naar Friesland worden gestuurd omdat ze gewoon vergaan van de honger. Ja. Hè? Dus als je die andere beelden zo'n beetje bijdenkt, is dat echt, echt bijzonder. Nou, en deze bus even in de gaten. Achterop een gasgenerator, omdat er gewoon geen normale brandstof meer te krijgen was. En nou zorgen we hem aan zijn celwerk, de brouwer. Dat klopt, hij loopt daar zo meteen. Een heel bijzonder beeld. Dit is hem. Ja, hij loopt met zijn kinderen te wandelen. En die houdt hij een sigaret. En hij geeft ze een sigaret, dus dan gaan we nog navragen van hoe dat nou precies zit. A, is het natuurlijk erg ongezond. Ja. Maar goed, wat heel bijzonder is in de tijd van schaarste, je kind ook nog sigaretten geven. Nou, daar moeten we natuurlijk het fijne van weten. Gelukkig leven nog een aantal mensen. Dus ja, en die Ewout, die werd er zelfs net een soort van, maar dit, het contrast zit hem in dat dit heel mooi is. En een paar weken later misschien wel, maar dat denk ik wel mensen fusieert. Ja, dat is, eigenlijk is dat gewoon schokkend. Als je dat realiseert, dat je die beelden ziet van nou, gewoon plezier en dat het goed gaat. En, nou ja, het lijkt gewoon geen oorlog. Als je niet weet dat dit oorlog is, dan denk je gewoon dat het een leuke familiefilm is. En het feit dat dan een paar dagen later, want je spreekt echt over een paar dagen later, daar 20 mensen, de grootste executie van Friesland, wordt uitgevoerd. Dat is zo'n schokkend verschil. En vooral door die beelden bij elkaar te hebben, heb je natuurlijk soms iets heel bijzonders in handen. Nou, dat is een onderdeel van dit materiaal wat we binnen hebben gekregen. Ja, maar heb je er al een soort van analyse op loslitten, wat het zegt over hoe mensen kunnen doen leven? Nou, wat je ziet is dat over het algemeen, als wij terugkijken naar de oorlog, dan denken we altijd aan tanks en oorlogsgeweld en Duitse soldaten en bommen en granaten. Maar dat een bezetting van Friesland natuurlijk over het algemeen helemaal niet zo gewelddadig is. Het ergste wat mensen meemaken is de oorlog in de lucht. Je hebt natuurlijk de vervolgingsgeschiedenis, maar als je kijkt naar Dokkum, dan is dit gewoon het dagelijks leven. Dat ging best wel redelijk. Vertelde je hem hard, had ik? Molles in zijn verhaal? Ja, ik zei, ik kreeg die sigaretten. Maar volgens mij kregen ze die sigaretten van de Canadezen. Ja. Die gingen die sigaretten mee. Nou. Ja. Tenminste, dat is het verhaal van hij en ik verteld heeft. Dus we gaan het na of dit in de oorlog is of daarna. Want het uitdelen van sigaretten tijdens de oorlog is redelijk uniek, denk ik. Dus dat moet Hier zit een bandje, tijd der bevrijding 1945. Vertrek Canadezen uit Dokkum. Ja. Bezoek aan koningin aan Leeuwarden. Prachtig materiaal. Ja. En we hebben er nog wat uitpakt, want dat willen we echt graag even zien letten. En dat heeft ik met de oorlog te krijgen. Nou, introduceer je het maar, dan kunnen we het ook voor het dadelijk zien. Ja, dit is materiaal wat gaat over het vertrek van de oorlogsvrijwilligers, OVW'ers uit Dokkum, die na 5 jaar bezetting zich hebben opgegeven om te gaan vechten in Indië, om ook Indië te bevrijden. En voor veel van de jongens in die tijd was dat nog echt ook een idee van we gaan helpen om het totale koninkrijk te bevrijden. En hebben er natuurlijk dingen meegemaakt die deze jongens gaan dus. Deze jongens gaan. Ja. Die worden uitgewuifd door heel Dokkum. En ja, dus van voor iedereen wel een bekende bij. Hè, in zo'n stad. Waren. Ja. Natuurlijk gingen ze als helden weg. En die gingen goede dingen doen. En nu zitten we midden in een discussie over van, hey, is dat nou wel goed geweest? Is dat nuttig geweest? Wat was de noodzaak daarvan? En wat hebben we daar nu eigenlijk gedaan? En dan kun je zien, 70 jaar na de oorlog, want dat is natuurlijk wel, dat we op een andere manier kijken. Ja, wat heb ik bijzondere beelden. Wat heb ik beelden van hoe die jongens waarom komen? Nee, hè? Nee. Want dat wie helemaal net zo. Nee, dat ging niet met zo heel veel trommeltjes en zo. Nee. Dat is voor veel van die jongens die met een heel goed gevoel gingen, omdat ze dachten dat ze iets konden betekenen voor zichzelf, maar ook voor hun land, is natuurlijk wel een deceptie geweest. Dat als je dan terugkomt en dat het allemaal niet zo is gegaan als je had gehoopt. En dat is natuurlijk wel verdrietig. Nou kregen jou dus een doze van de zoon en nou Juwet kwam de dochter ook nog, maar weer een tas vol, die voelde ze ook nog op een zouter. Had jou onjan kennen hoe belangrijk dit is voor het Verzetsmuseum, maar alles van wat wij weten uit die periode. Er is niet ongelooflijk veel beeldmateriaal uit die tijd. Hè. Als je alles bij elkaar schraapt, is er heus wel wat, maar we zijn blij met al het beeldmateriaal wat er is. En vooral amateurbeeld, omdat we daardoor zicht krijgen op hoe die oorlog nou eigenlijk in elkaar zat. En het materiaal wat we van de familie Brouwer hebben gekregen is niet alleen maar oorlog. Het is veel breder dan dat. Het gaat van voor de oorlog, het heeft nog een Elfstedentocht van 1947. Dus voor het Friese Filmarchief is het een fantastisch gezicht om te laten zien hoe die man zich misschien ook heeft ontwikkeld als filmer. Ja. Dat kun je er allemaal uithalen. Voor ons is het belangrijk om zoveel mogelijk filmmateriaal uit de oorlog te hebben. Want mensen zijn heel beeldgericht. Mensen willen bewegend beeld zien. Ja. Ook in een museum waar het vooral gaat over voorwerpen. Willen mensen natuurlijk ook het bewegend beeld zien. En het is voor ons fantastisch om dit te hebben. Ja. Nou, dan zal ik nog even zeggen, tieren dank. Dat er sneuwen worden die filmpjes ik al hier vertoond in de bibliotheek van Dokkum. Van 10 uur aan. En belangrijk is ik voor het Verzetsmuseum en het Filmarchief. Dat er zoveel mogelijk mensen komen die dan echt zeggen, hey, misschien steen ik daar wel op. En
Nou, dat je meer vragen onze stellen kent. Ja. Dat is de bedoeling. Zeker. Dus kom daar al hierheen als je daar interesseert binnen. En vertel dan die verhaal zoals dat ik verteld. Dat is de heer, ja. Dank u wel. Dit is Bient. Van nou, morgen hebben wij hier Janne Wietske, de Vries, de gast. Zij neemt Aski van de provinciale politiek en wordt de directeur van de Floriade. Onze vier dus Bient en ik wens je nog een hele mooie jongen verder. Islam betekent vrede. Wij hopen dat iedereen, met welke achtergrond dan ook, op deze aarde met elkaar in vrede leeft. En dat is vanuit onze hart de wens.